Museum het Prinsessenhof heeft een nagenoemde tentoonstelling Groen Geluk. En het is een heel toek concept, want het brengt liefhebbers van keramiek en tuinen bij elkaar. En wat hebben we nog meer in de kaarroute? Het nieuwsgierige verhaal van Siebe Johannes ten Kate. Hij was bijna in Snits, maar ging in 1880 naar Parijs en werd daar een succesvol schilder. In God We Trust, dat is het verhaal dat twee jonge theatermakers vertellen willen in een loods op het industrieterrein in Ljouwert. En Groen Geluk dus. We joggen thuis bij botanist en publicist Romke van der Kaar. Hij had een zwak voor wilde planten en voor keramiek. Romke van der Kaar zoen je misschien wel de Midas Dekkers van de Griene natuur nemen kennen. Van u uit kweker had hij een enorme kennis, maar hij is kritisch. Hij houdt de tuinkers alle geregeld een spiegel voor. En hij had een zwak voor keramiek. Dit is het begin wat jou betreft. Ja, dit is het begin van de tentoonstelling. We wandelen de 18e eeuw in. En de 18e eeuw, dat was de eeuw van de buitenplaatsen. Waar de adel en andere rijke mensen in de zomer verpoosden. Geweldige, prachtige gebouwen die eigenlijk alleen maar voor de zomer werden gebruikt. Soms een kruising tussen een tuin en een dierentuin. Want, nou, zo woon je zelf ongeveer ook, hè? Iets minder, maar ja, het lijkt er wel op. Ja. Oké, kom maar. Van der Kaar woont in het oude koetshuis van het Hof te Dieren. Een idyllische plek. Zijn achtertuin simmersk een wilde blommengraide, greesket aan een eeuwenoud landgoed. Ja, het heet Hof te Dieren waar we zijn. En dat Hof te Dieren dat slaat op het hof van Willem II en later van Willem III, de stadhouders. En er is niet zo heel veel meer over uit die tijd, maar dit is dan een van de weinige dingen die nog over zijn uit 1650. Muur die in de tijd van Willem II gebouwd werd hier. Wauw, en dat is jouw achtertuin? Het is van Stichting Twikkel, maar ik mag er wandelen. Nou, hier komen we echt bij jouw afdeling. Ja, dit is de afdeling groenten. Want ja, het was niet alleen maar siertuin. Hè. Er hoorde natuurlijk ook een fruittuin bij en een groentetuin. En die groenten die moesten allemaal worden bereid. En nou ja, als grapje eigenlijk werden ze dan zo opgediend. Hè, als een enorme Savoye-kool of een groene kool. Nou, dit is een klassieke Engelse landschapstuin. Zo was het niet altijd. In de tijd van Willem III hadden ze hier rechthoekige karpervijvers. Maar in 1820, 1850 zo ongeveer kwam die Engelse landschapstuin in zwang. En ja, een van de kenmerken van zo'n tuin is dat kronkelende water altijd wat je hier ziet. Nou, hier hebben we geluk, want het terrein is een beetje geaccidenteerd. We zitten letterlijk op de Veluwezoom. Dit is het einde van de Veluwe. En daarom hebben we ook een beetje niveauverschil. Maar de rest van Nederland heeft het natuurlijk niet. En ja, dat water dat kronkelt, omdat het de hoogtelijnen in het landschap volgt. En heb je geen geaccidenteerd landschap, dan is zo'n Engelse landschapstuin eigenlijk enorme flauwekul. En ja, al die tuinen van Zogger en Roodbaard en hoe ze maar mogen heten. Het Vondelpark in Amsterdam is een goed voorbeeld. Voorbeeld van flauwekul. Ja, dan projecteer je die kronkels op het platte vlak en dan krijg je eigenlijk onzin, want dan kronkelt iets. Ja, om geen enkele reden. Hè? Dat water heeft geen reden om te kronkelen. Dat wordt op de tekentafel gemaakt. En dan wordt zo'n Engelse landschapstuin lachwekkend. Ja, we zijn hier al in de 19e eeuw.
opgedeeld in 2 gedeelten. Hier zijn we buiten in de Engelse landschapstuin. En daar verderop zijn we binnen in de kassen die toen in zwang raakten. Begin 1800. Toen kreeg je de varengekte, zoals die genoemd werd in Engeland. En die sloeg ook naar Nederland over. En toen kreeg je die enorme kassen vol met een beetje niet al te vrolijk stemmende plantenvaren. En die planten zelf, waren die kostbaar? Wat kostte een krul varen in de 19e eeuw? Het hangt er vanaf. Er waren allerlei variëteiten. Als die een gevorkt blaadje had, dan was die plotseling weer veel meer waard. En het was de tijd waarin van 1 varen misschien wel 50 verschillende variëteiten bestonden. En van sommige liep de prijs dan hoog op. Hè. Denk maar aan 50 gulden of zo. Hè. Wat in die tijd natuurlijk ontzettend veel geld was. Behalve voor de pronk kan keramiek in natuurlijk tegen functioneel wezen. Nou, dit zijn trekpotten en die zijn bedoeld voor zeekool. Zeekool is een hele ouderwetse groente, of vergeten groente heet dat tegenwoordig. En het is ook een wilde plant in Nederland die tussen de basaltblokken van zeeweringen groeit. En je ziet hem vooral langs de Westerschelde wel, maar op de Hondsbosse zeewering groeit hij ook. Je zet een pot er overheen, een trekpot heet het ook, op het moment dat de zeekool begint te groeien. En dat is eigenlijk nu. Kijk hier, ik weet niet of het zichtbaar is, maar hier, het heeft een soort wortelstok. En hier zie je net de paarse groeipuntjes zie je komen. Je zet er zo'n pot overheen. Je zorgt dat er geen licht bij komt, dus je doet er een beetje aarde tegenaan. Dekseltje erop. Nou, dan gaat die groeien. Zo omstreeks Koninginnedag heb je van die lange bleke stengels. Lijkt een beetje op bleekselderij. En dan kun je ze oogsten. En dit dekseltje is natuurlijk om te kijken hoe ver de zaak al is. En goed, als de stelen tot aan het dekseltje komen, hè, als je het vergeet, dan hebben ze zoveel kracht dat ze dat dekseltje er ook wel af kunnen duwen. Maar goed, dan eet je het op met ham of met gekookt ei. Een beetje zoals asperges. En daar smaakt het ook wel naar. Maar het is knapperig. En asperges zijn altijd slap. Dus eigenlijk vind ik het nog een stuk lekkerder dan asperges. En Romke van der K het heel wat boeken skreun en er is krekken naaien niet uit. Het jet verwilderen. Dadelijks meer Griengelok, nou eerst theater. Op het toneelskwallen in Maastricht ontstaan een protte hechte vreunskipper en ik geerwerkings. Zo ik mooi de Friese acteur Laurens van der Akker. Jou ken hem misschien nog wel uit de helft van 63. En de Amsterdamse jonge regisseur Jeek ten Velde. Ter maken ze de voorstelling In God We Trust. En het is het verhaal van een jonge mormoon die erachter komt dat de vrouw er net zo zwart-wit heen laat als hij wil dacht. Gisteren was de druppel.
Misschien zit ik ook wel te zeuren over niets, ik weet het niet, maar ik kan hem gewoon soms niet meer uitstaan. Ik moest echt weg. Elderkool, de jongen met wie ik hier ben, dat is mijn broer met... Hij kan soms zo vreselijk de oudere broer zijn. Ja? Kijk, en normaal kan ik daar wel om lachen. Of in ieder geval doorheen prikken. Maar gisteren, na alles wat er gebeurd is... Laurens is een oud-leerling van jeugdtheaterskwal Een Meeuw uit Ljouwert. Nou, 4 jaar later, vreegt artistiek leider Hilde Mulder hem om een stik voor haar te maken. Hij speelt hierin een jonge Amerikaanse mormoon die het op missie gaat om het geloof te verspreiden. En dat brengt hem naar Ljouwert. Als we op een gegeven moment 19 zijn, dan moeten ze 2 jaar de wereld in om hun geloof te verkondigen. En we dachten, nou, dat is bij uitstek een fantastisch uitgangspunt voor de voorstelling. We nemen gewoon zo'n jongen en die plaatsen we in Leeuwarden. Die komt uit een samenleving, uit een gezin waar iedereen mormoon is, waar iedereen hetzelfde denkt. Dus hij wordt nooit, ik kan even niet in Nederland, wordt gechallenged zeg maar, in zijn ideeën. Omdat iedereen, wat hij zegt, vindt iedereen. En omgekeerd. En dan komt hij in Leeuwarden en ontmoet hij mensen die daar heel anders over denken, maar die alsnog goed zijn. Hij is eigenlijk, en dat wie het eigenlijk hetzelfde met mij toen ik in Maastricht kwam. Ik weer 18 toen ik heen ging. En hij komt los te staan van zijn familie. En dan moet het alles zelf waan. En dan komt meestal in mijn oren gedachten en oren opvattingen. Maar die eigenlijk voor dezelfde waarden staan als de familie bij hem thuis. En dan dat brengt hem in uit evenwicht, zeg maar. Hallo. Hallo. Kan ik je helpen? Wat ben je aan het doen? Zegt zij tegen mij. Hoezo? Wat ben ik aan het doen? Waar lijkt het op? Begin met een L, eindigt op ifte. Als acteur was het altijd wel die eigen meidje. Als gisteren net spelen. En daardoor lookte het wel altijd naar die taal. Bijvoorbeeld de Michael, dat wie eerst echt... Ja, zo'n mooie jongen, ik heb geen idee hoe die zich voelde en hoe die stien in de wereld. En daar is die inlezen en dan praat met die jongens. En in het begin is er nog wel wat vooroordeel in de oer, natuurlijk. Dat is ik logisch. Ik ben net religieus opvoeden, dus dan denk je in het begin van, ja, hoe zit dat? Maar doordat het dan dat verhaal is, meisje, krijg je eigenlijk heel veel sympathie voor die mensen. En dat viel zich dat het heel dicht bij diezelf zit, omdat ik een familie heb waar ik heel graag bij ben. Dat is eigenlijk hetzelfde bij die jongen. Het gaat net zozeer hoe dat geloof, maar het gaat volle meer hoe zijn familie waar hij zo vol van houdt. En als hij weet, als hij mij het geloof brengt, dan dat hij zijn familie ik verliest. En daardoor wordt het zo moeilijk van hem. Waar ga je heen? Ze zegt dat ze naar Berlijn gaat. Ik vraag of ze daar familie heeft wonen, maar dat is niet zo. Ze kent eigenlijk helemaal niemand daar, zelfs geen vrienden. Ze gaat gewoon omdat ze de wereld wil zien. Geen opdracht, geen missie of geen hoger doel. In het stuk wordt op originele en boetelijke manier gebruik maken van roege techniek. De leeftijd daarvoor ontwikkelen ze te jaren al op de toneelskwallen in Maastricht. We zijn heel erg van het op de vloer maken, maar ook op een soort hele... We noemen dat altijd een beetje een soort mannentheater. Dat pretendeert dat vrouwen dat niet kunnen maken, maar dat is niet waar. Het is eigenlijk zo'n beetje zoals de schippers van de Chameleon of zoiets, weet je wel. Dus die hebben dan een plan van, we gaan een raceboot bouwen of zoiets. En ja, ik heb hier nog een stuk hout en hier, en dan pakken we een motor uit de auto en dan bouwen we dan even elkaar, weet je. Zo'n soort van, gewoon jongens die aan het spelen zijn. En zo ontstaat zo'n voorstelling. En nou het verhaal van Siebe Tenkate. Siebe Johannes Tenkate weer een burgemeesterszoon uit Snits, die in 1880 zijn geluk zocht met het schilderen in Parijs. En hij had behoorlijk succes, want zijn werk hing het daar nou nog altijd in het Louvre. En in Nederland weer zo goed als faillitten.
Het Fries Scheepvaartmuseum eert de man nou mooi een grote tentoonstelling. En ze kwamen heel wat te weten over de man. We staan hier nu voor de openbare bibliotheek van Sneek. En een van de panden die in de bibliotheek betrokken is het oude woonhuis van de familie Ten Kate in Sneek. Ten Kate is hier dus niet geboren, maar hij heeft hier wel een groot deel van zijn leven doorgebracht. 1883 heeft de familie het verkocht en is deze tak van de Ten Kate-familie ook uit Sneek verdwenen. Het is een ras-echte Sneker. Siebes vader was burgemeester van Sneek. Hij was ook leerlooier. Hij had een eekmolen en een vellenbloterij aan de Woudvaart in Sneek. Het was echt een familie van stand. Maar zodra Siebe Ten Kate naar Parijs vertrokken was, is hij in zijn eigen geboortestad eigenlijk vergeten. Monsieur, une cigarette, une si biche, ça n'engage à rien. Si je te plais. Het was een stille man, een teruggetrokken man. We weten over zijn geschiedenis in Sneek heel weinig. We weten dat hij tekenles heeft gehad van de heer Groeneveld. Maar meer weten we ook eigenlijk niet. En ook in Parijs leidde hij een vrij onopvallend leven. Hij trok zich niet zoveel aan van discussies over kunst. Hij zat in zijn atelier met een aantal katten en een hond. En ja, daar voelde hij zich het meest thuis. Wist u dat deze Ten Kate bestond? Nou, we hebben wel eens van Ten Kate gehoord. Maar niet zozeer van dat hij ook echt een Ten Kate was die echt veel schilderde. Nee, dat niet. Okay. Maar wat de moeite waard, hè? Absoluut de moeite waard. Zeker de moeite waard. De directe aanleiding is eigenlijk het afscheid van Arno Brok als burgemeester een aantal jaar geleden. En onze directeur heeft toen in onze collectieregistratie de woorden Sneek en Dordrecht ingetypt. Nou, en daar kwam eigenlijk maar één heel duidelijk resultaat uit. En dat is het schilderij wat hier achter mij hangt. Dat is een nachtgezicht op Dordrecht door Siebe Ten Kate. Dat was de directe aanleiding. Het grootste deel van de expositie komt bij Joop van Schaik vandaan. Wat ik hier zie, dat zijn nu allemaal schilderijen van Ten Kates. Boven Ten Kates, maar ook nog een paar andere. Waarom nu juist alleen Ten Kates? Hier val ik voor. En dan ga je op zoek. En elke keer dat je erin ziet, denk je, ja, dit is van een dermate hoge kwaliteit. Dat zou A, meer aandacht verdienen. En B, ik wil wel meer van die schilderen in huis hebben. Het is puur een kwestie van het herkennen van iemand die zijn vak tot in de vingertoppen beheerst en met passie, met heel veel gevoel bezig is geweest. Het is de eenzame zoeker, de melancholieke man met zijn prachtige sneeuwlandschappen, verstilde zeegezichten. Kortom, het is iemand die tijdens zijn leven tekort is gedaan, maar ik hoop dat wij daar iets aan kunnen veranderen. Ik ben uiteindelijk verbaasd geweest dat er zoveel schilderijen van Ten Kate nog in omloop waren. Want ik heb er zelf 2. Ik heb 2 neven. De een heeft er 2, ander 1. In het museum zijn er hier in Sneek een 2-tal. In het Rijksmuseum een paar. En er zullen ongetwijfeld, had ik gedacht, nog een aantal in het buitenland zijn. Maar dat dat werk zo groot is, dat had ik nooit gedacht. U heeft nog meer daarboven? Ja, meer. Mogen we eens kijken? Ja, tuurlijk. Ja. Wat zegt u, mevrouw? Nee, ik zeg maar... Wat zegt u, mevrouw? Let me niet op een rommel zeggen. Dat zeggen ze nog altijd. Ja, maar u heeft toch geen rommel? Nou, u wist toch dat ik kwam? Ja hoor. Ja. Dag. Wat heeft u veel? Nou, wat is veel? Ik heb een behoorlijk aantal Ten Kates. Hoeveel? Ik denk alles bij elkaar 45. Want hij heeft 90 werken gemaakt, geloof ik, ongeveer, toch? 90? Ik hoorde zoiets, nee? Ten Kate heeft honderden werken gemaakt. Als ik alleen als een catalogie nalees, dan moet hij toch zeker een 3000 werken hebben nagelaten. Van laat ik zeggen, van hele vluchtige schetsen tot zeer uitgewerkte schilderijen aan toe. Hij heeft een geweldige oeuvre nagelaten. Ja. Ja. En u heeft er 45? Ja, zoiets. En wat is uw doel? Ik heb tegen de man van HP De Tijd gezegd 100, maar dat haal ik niet. Nee.
Qua leeftijd of qua geld? Qua leeftijd zeker niet en qua geld ook niet, want dan moet je zo... Kijk, ik heb een beperkt bedrag waar ik mee werk en dat af en toe wordt aangevuld met het feit dat ik andere schilderijen kan verkopen. Ja. Hoe kan het dat een schilder als hij min of meer vergeten wordt? Iemand wordt vergeten als hij zich terugtrekt en hem geen helpende hand wordt gegeven of geen moeite wordt gedaan om hem weer terug te trekken. Sybe Johannes die had niet de behoefte om terug te willen naar Sneek en omgekeerd. Heeft Friesland een kans gemist? Ik denk het wel, maar daar kan je Friesland niet de schuld van geven. Hij is weggetrokken omdat hij niet meer in het ouderlijk milieu paste. Had niks met Sneek te maken? Dat, nou in zoverre natuurlijk dat de sfeer van Sneek paste niet zoals hij zich ontwikkelde. En nu heeft hij zomaar opeens een echte ten Kate. En dan bedoel ik een echte ten Kate thuis. Ja, dat was een bijzonder plezierige ervaring. Meneer is hier al een keer eerder geweest om de collectie te bekijken. Stel, u heeft nog 30, 40 jaar te leven. Die heb ik niet. Maar stel? Nou, ik ben nu 72, dus dat... Wat gaat er dan gebeuren met het werk? Mijn kinderen die interesseert niet. Ik zal eens een keer gaan nadenken met mijn oudste zoon wat we met zijn collectie gaan doen. En of het wordt verkocht of er gaat een gedeelte naar een museum toe, dat weet ik nog niet. Maar wat is dan uw doel? Dat het goed bewaard wordt of dat u er veel aan verdient? Het moet goed bewaard worden. Ik heb nu een behoorlijke collectie en ik zou het niet zo leuk vinden als die collectie uit elkaar zou vallen. Ook al brengt het er wat minder op? Ook al brengt het er wat minder op, precies. Ja. We zijn waarom in het Prinsessenhof. Nou, hier is het feest hoor, in de 20e eeuw. Ja. Dit is de eeuw van het plateel eigenlijk. En ter voorbereiding van deze tentoonstelling mocht ik zelf ook een paar stukken uitzoeken. En dit was mijn favoriet. Die schaal met die narcissen vind ik werkelijk prachtig. Binnen in Huizen van de K ik alle soorten en maten van keramiek. Ja, nou ja, ik heb wel altijd tegeltjes verzameld. En toen we hier kwamen wonen, was het natuurlijk wel een leuke gelegenheid om ze ook te gebruiken. Want tegeltjes in schoenendozen op zolder, daar heb je natuurlijk niet zoveel aan. Dus ik vind dat je er eigenlijk iets mee moet doen. En hier hebben we ze dan achter de keuken geplakt. En onze vrienden zeiden, ja, en als je dan ooit weggaat, wat doe je dan? En ik denk, dan heeft een ander er plezier van. Dat vind ik nou wel aardig, een volkstuin in het Prinsessenhof. Ja, en de volkstuin is natuurlijk een heel belangrijk onderdeel van de tuinen. Hè? En er is ook altijd enorm veel keramiek gebruikt. Natuurlijk niet mooi beschilderd, maar gebruikskeramiek. Van aardbeienpotten tot... Deze meneer hier. Ja, dat is deze, tot krokuspotten, tot bleekpotten voor rabarber en zeekool en witlof. Nou, we zullen zien hoe het hier in de zomer eruit ziet. Een stuk weelderiger dan nu, denk ik. Hè? Dit is nog een beetje een kale boel, maar ik denk dat het best leuk wordt in de zomer. Het Prinsessenhof maakt het hem op voor een griend seizoen. De tentoonstelling rint rond 1 oktober. Ja, dit weer het weer. Nijweken, dan ben we er weer. Maar onder andere een verhaal over de renaissance in het noorden. De Klassieke Academie in Grace had een warm pleit voor het behoud van de klassieke technieken in de schilderskunst. Bedankt voor het zien en tot nijweken.